Dat gaat traditioneel met het stikken gooien van een flesje champagne in de romp van de boot. Daarna wordt het schip uit de loodswaai het water intakelen. Ze haast 5 maanden werk voor de bouw ervan. Dit is de eerste die te water gaat, ja, en dat is toch wel bijzonder. Ja. Nou, een mooie pose eraan het gebouw te hebben. Nou, naar de afbouw en de engineering hebben we zelf gedaan. Dus ja, een mooi project. Het schip wordt als pont beroept bij het plakje Dieren in Gelderland. Er is ruimte voor 6 auto's en 150 passagiers. Jelle Los verneemt dat er in de Frieske skipsbouw heel iets meer bouwprojecten bij komen. Nou ja, wat je merkt om je heen, dat toch alle bedrijven werk hebben. En ik heb toch wat idee dat, ook bij onszelf gezien, dat de scheepsbouw op het moment is er wel werk. Intussen wordt er op een werf gewoon hutro werken. Er is genoeg te doen. In de komende tijd zullen er dan ook nog meer nijboten maken worden op een skipswerf in Ljout.